RTV NOF. Zomerradio. Goedemiddag, welkom met je binnen. Ik ben met mijn speciaal doel. En dat is het project Fietsen voor een Fiets. En wat hoort dat in? Nou, wij zijn van plan om een fietstocht te fietsen de 12 provincies door, de ronde van 12. Ja. En we dachten van, nou, als we dat dan toch doen, dan kun je er een goede doel aan hangen. En toen had je contact zocht met het Lidshoes in Damwoord. Dat is een kinderdagcentrum voor meervoudige gehandicapten band. Die had ik vragen van, had je hem toevallig een project erin waar wij hem bij helpen kunnen? Nou, zij sparren al voor een rolstoelfiets voor die band. Nou, dat sluit natuurlijk perfect om bij wat wij doen gaan. Dus wij gaan bij BIMP voor die rolstoelfiets heel ophelden. En dat gaat dat nooit als een raket. Ja, en Harry Johaal, er zijn alle spullen mij nam. Wat hij voor spullen mij bracht naar de studio? Nou, ten eerste gewoon zo'n gaspatroon. Ja. We moeten toch voorbereiden gewoon. We kunnen lekker boom krijgen. Nou ja, dan is het makkelijk gewoon op het ding. Even zo vast te draaien gewoon. En dan gaat het gasbusje hiepen. En dan kun je in één keer het bondje weer vullen. Dan hebben we net al eens handpompje maken. Dat is een heel handig pompje. En dan hebben we nog wat gaspatroon bij, voor reserve. Maar deze keer is meerdere keren broeken. Dan is het aparte gaspatroontje erbij. Ja. En ik zie hem wat eetbaars mij nam, want je moet onderwijs eten. Wat leidt daar onder het plastic? Nou, dit is net voor het eten. Dit is puur voor de actie zelf. Er ben die hebben gewoon een spontane actie die tekenen wij wel ik wat doen voor het goede doel. Die ben gewoon cupcakes aan het bakken weer. Oké. En die gaan ze verkepen. En daar hebben we al mooie deels van gekregen. Dus dat is een spontane actie. Dat is gewoon superleuk. Dat is geweldig. En dat is van Famke hier uit de Westerijnwijk. Oké. Dus, dat is super. Dat is heel super. En, fietsen voor de fiets door 12 provincies. En hoeveel kilometer is dat? En hoe is de route ongeveer? Want ja, had je alle provincies helemaal terug willen, dat lijkt me lastig. Ja. Nou, dat wie in eerste instantie 426. Dan hebben we jongensbericht gekregen en het wordt nog langer. Dus, ze hadden over 432. Nou, we staan in Nijmegen, gaan we wat niet onder. En dan door Brabant naar Zeeland en dan skiën omheen naar Leek. En dan rekken ze tenminste alle provincies. Dat is dus even uitpluizen hoe het gaat. En ben je maar druk aan trainen? Ja, we halen traind. En nou, we halen lessen traind en dat is heel zwaar. En vooral die kontjes die dienen al zijn. Ja. Dus dan hebben we een broeken ongeskaft. Met een hele dikke zeem erin. Ja. Net ongeskaft. Die hebben we onbeen gekregen van de sponsor. Aha. En nou, dat is mooi zacht. En dan hebben we echt nog wat vet bij. Dus dat smaakt even op het spul. Ja. En dan kun je het mooi geleerd. En je kunt het op verschillende manieren kun je meestal doneren gewoon. Dus inderdaad, we zijn met de cupcakes, spontane acties. We kennen het even snel, ja. Bij de winkeliers dan leveren we de flessen in en dat we dus ook doneert. Meestal gewoon die doneren gewoon zo wat. We gaan dus gewoon die dag over met de fiets door de provincies. En de drie vrouwen gaan mij met de camper. Ja. En op die camper daar komen dus reclamestickers gewoon. En daar kun je dus ook een sticker voor een keertje. Nou, en daar krijgen we dus ook een bedrag voor. En zo komt het geld al je binnen. Oké, en welk bedrag hoop je hem op te krijgen? Hoeveel kost zo'n rolstoelfiets? Zo'n fiets kost ongeveer een 6400 euro. 6400? Ja, dat moet eigenlijk wel een goede fiets zijn, gewoon met trapondersteuning. Of eventueel ik hoop dat er elektrische varianten ben. Want ja, die begeleider maar toch fietsen gewoon met het band erin. Dus dat is hartstikke zwaar, dus dan moet het wel een degelijke fiets worden. Ja, nee, dat is een aardig bedrag wat je hem nodig gaat. Dus ik zou zeggen, meesten dit jaren en zorgen een stiepje. Ga even op Google zoeken op Fietsen voor een Fiets. En dan kom je vast op een Facebook-site, op een internetsite. Voor het goede doel, 12 provincies fietsen. Toch het hele land. 426 kilometer op in dag. Krijgt iets meer dan 422 minuten. Ja, zoiets wel. Ja, zoiets. Ja. Dus ik zou zeggen, stiepje. Dit is de man. Harry Anjema, Arjen Barendsen en Teun Vrieswijk. Fietsen voor een fiets. Het hele land toch 12 provincies. Zomerradio.